Goedemiddag. Hallo. Hoi. We gaan nog een review doen. Vandaag van Ace of Spades. Normaal kost het €7 volgens mij op Steam. En ja, ik ga het voor mezelf gekocht en voor Rol cadeau gegeven. Waar ze in de aanbieding voor €4. Voor mij is het nog steeds in de aanbieding. Dus als je net nadat dit gemaakt is kijkt, dan is het misschien nog steeds in de aanbieding. Maar daar heb ik niet zo te zeggen. Alleen vandaag nog toch, of zoiets? Ja, dus de aanbieding geldt alleen vandaag nog. En dat is vandaag 4 januari. Dus, ja. In elk geval, het lijkt een beetje op Minecraft, allemaal blokjes en grij, alleen wordt er ook in gevochten. Oeh, Hmm. zo. Dat is op zich best wel grappig. Ja, laten we maar gewoon even kijken. Even Goed? proberen. Ja. Oké. Zou ik zeggen Dingenwood? Ik zal een ding goed zeker, ja. Slime multiplayer, hè? Ja, het is alleen multiplayer, het is geen single player, dus er zitten wel wat achievements in. De muziek is eigenlijk wel het eerste oe, want daar is er echt kotsmisselijk van. Ja. Goed, oh nee, wacht. We doen een choose match. Er zijn een hele hoop servers, dat is op zich wel goed. En die weer allemaal door die makers weer die gehost, zeg maar. Wil je eens gewoon Team Deathmatch doen of zo? Ja, doe maar. Ik join ik wel eens en zoiets. Goed. Springt er wel bij. Team Deathmatch is of heel populair, of niet populair. Ja, zoals je ziet, de kent ze wisselen tussen ja, US en Europa, Australië. Ja, we gaan alleen Europa, want ja. Ja, ik join maar een andere, dat is alleen multi-hill. Ja, Join me maar als het kan. Ja. Als je kan, moest het even zeggen. Ik bij. Hmm. Kijk, nee, France. Oh, nee, France. Yes. Shift tab doen. Ja, dat sinking map, dat duurt best wel lang, zeg maar, vind ik. Daar kan ze ook verder niks aan doen, dat duurt gewoon een tijdje. Is het ook gewoon zo random, net zoals bij Minecraft? Dat het gewoon... Nee, dat zijn wel echte maps die gemaakt zijn, zeg maar. Ah, is gewoon niet zo op de grond gestampt. Nee, het is niet dat het gewoon, het zijn wel echt van tevoren gemaakt. Hè. Ik ga bij blauw. Already then. Ik ga bij groen, grapje, ik ga bij groen. En dan kan je dan ja, 4 klasses kiezen. De eerste is Commando, Marksman, Rocketeer en Miner. Ja, de Commando is echt een vechter. De Marksman is een sniper. Dus van lange afstand een beetje neerknallen. Rocketeer kan ze, die hebben een jetpack op de rug. Dus die kan een stukje vliegen. Verder heeft hij een goed geweer. De Miner, die kan ja, minen. Hij heeft volgens mij wel alleen een shotgun of zo gehad. En die kan heel veel blokjes neerzetten, dus je kan zo echt blokjes bouwen. Ah, dat is wel cool. Ja, ik ga voor de Marksman. Ja, pak ik wel Commando. Is goed. Marksman in the field. Marksman in the fields. Wat is dat met Construct? Ja. Ik heb dus mine bij mij en ik kan dan een aantal dingen neerzetten. Het doe je gewoon door dat te selecteren en dan op te klikken. In dit geval heb ik dan een bunker neergezet. Ja, het is best wel lastig om iets te lopen in dit Oh. spel. Wauw, blauw of groen? Groen. Is goed dus. Oh, dat was dus een vijand. Oh. Ja, als sniper zien, dan moest ze eigenlijk op de kop schieten, want anders kon hij niet doen het. Ik weet niet wat het toe is gekozen, hè? Gewoon de eerste. Ah, oké. Oh, zo'n een blauwe. Ja, dat Hè? zie je daar... Oh, ik zeg weer blauw. Oh, dit is weer blauw. Ja. De roze zit weer blauw, ik zit weer groen, helaas. Maar er is verschillende game modes, dat is op zich wel leuk. Ik heb tot nog toe alleen maar de zombie en deze dan gespeeld.
Dat is dan, ja, Boete Groen Team Deathmatch is multi-hill. Eigenlijk is er 1 punt in de kaart, op de kaart. Moest ze met die team moesten dat overnemen. What the fuck, waarom gewoon in één keer doe het? Weer een keer doe het gesniped. In elk geval... Oh. Ik snap dat niet, dus schiet ze op de kop en dan wordt het niet, gewoon niet doe het. Is gebruikt, man. Ja. Ja, het spel is nog vrij nieuw, dus het kan zien dat er nog wat bugs in zitten. Kak. Wat dus doe het? Huh? Change team. Dat gaat gaan niet. Ik kan alleen Oh, maar ik heb er een op de kop geschoten. Het leuke is dat ik heb hier dus ook zo'n HWL bij me gaan. Ik kan ze gewoon graven wat ze wil. Ik kan ze een hele tunnel graven als ze wil. Dit is er veel een is. Je kan ze helemaal, in principe zo ze helemaal naar de andere kant kunnen graven. En dat is op zich wel vet. Alleen de duurt ontzettend lang. Dat is eigenlijk toch weer. Nee, ik ben nu 4 blokjes vroeg gegraven. Ik kan ze ontzettend hoog springen, dat wel. Qua graphics vind ik het op zich best wel meevallen voor zo'n blokjesspel. Ik bedoel, alles is in blokjes, dus het is op zich niet zo heel erg. Dat alle wapens en alle pupjes en alles zien in blokjes, dat is op zich wel grappig. De zombie mode is het beste met 2 teams. 1 team is zombies. 1 team is als, ja, gewoon als mensen en dan moeten ze overleven. Je kan ze dus ook ja, zo'n fort bouwen en zo. Je kan ze een gebiedje ingraven. Maar die zombies die kunnen ook graven, dus die kunnen er weer doorheen graven, zeg maar. Dat is op zich wel lachen. De sniper is echt raak. Of ik kan gewoon niet sniperen. Misschien niet het laatste. Hij is ook een shotgun als sniper, hè? Ja, gewoon die pistol, zeg maar. Ouch. Ja, die met de rocket launcher, die zijn echt best wel sterk. Oh, er zit een gaten in de brug, dan valt ze gewoon meteen om hier. Nou, dus met de rocket launcher best meteen doe het. Dus de sniper moet eigenlijk een stukje op afstand blijven. Ik vind het wel op zich wel leuk, omdat ze dan, ja, is niet gewoon gaat gaan aan het scheten. Het is echt een beetje, je kan zeggen bouwen en shit. Ik vind het wel tof. Maar ik vind de sniper wel het fijnste. Ja, dan moet ze eigenlijk op de kop schieten, want anders dan doet ze niks. Wow, de bang valt hem niet. Dus waarom, dat was duidelijk raak. En dan... Oh, blauw is gewonnen. Groen is verloren, ik ben verloren. Ik ben verloren. Ik ben gewonnen. Oh. Ja. Het enige wat ik wel jammer vind is dat het eerste keer zo lang duurt voordat ze zo'n map gelaaien is. Ja, klopt. Nou, toch gaat het nu wel gaat sneller zo te zien. Nee, dat liep maar zo. Ah. Ik zal eens een andere klasse pakken, een van die andere laatste, die bouwers. Op zich qua performance is het best goed te doen. Ik denk dat Minecraft draait beter als dit. Maar hij heeft ook wel mooie schaduwen en zo. Dat is er bij Minecraft niet zo. Er gebeurt ook wel meer als bij mij. Ja, dat is ook. Hij is meer, wat geeft het blauw of groen? Zeg maar. Dan gewoon allebei groen doen. Ik ben nog het laden. Oh. Ik pak een miner. Ik weet niet wat ik kan, maar ik pak dat gewoon. Je kunt daar wel mee. Een shotgun. Een sharp. Oh, met de sharp kan ze snel graven.
Dat is nieuw, man. Allebei groen, Tim. Ja, ik ben met de schub aan het graven. Oh, dan kan ze maar een bepaald aantal blokjes kapot maken, zo te zeggen. Oh, dat besteed. Dat is echt een pupje of zo, hè? Als ze in een graven best. Wat? Ah, Hey, rechts onderin staat bij mij. 813 van 1000 blokjes kapot gemaakt nou. Je kan maar een bepaald aantal blokjes kapot maken. Dat is op zich wel jammer. Eigenlijk zou het vet zien als het gewoon oneindig was. Want dan kan ze gewoon graven wat ze wil. Er is ook duidelijk objecten in deze map, zeg maar. Deze wilden onderzien. Behalve een sniper. Dat ziet ik niet, want als ze door de scope kijkt, dan doet ze eigenlijk alleen maar wat ze in de scope ziet. Oh, de shotgun is best wel sterk. Waarom zit de kerel op me te schieten heen? Oh, nou. Dat is niet meer blauw, hè? Nee, weet ik, maar de groene zit op me te schieten. Ja, de jongen heeft het spel niet helemaal door. Maar ik heb in een verkeerde bak gegrepen. Dus Het is een graafsteen bovenop de berg. ja, de graafstenen die ontploffen nog een tijdje, hè? Maar ik ben nu de groene dingen aan het beschermen, zeg maar. Oh, je zou een dynamietje plaatsen, kijk wat dat heet. Oh, 7, 6, 4. Ik weet niet. Kijk of dat veel schade aanrijdt. Oh ja, best wel. Wat heb ik hier dan? Oh, ik kan nog... Oh, dat is een graafbom. Oh, waar staat... Ja, De graaft gewoon goed, dat is wel erg tof. maar ja, de vraag ik me graag wat precies het nut is om te gaan bouwen. Is het gewoon om dingen te bouwen zodat die anderen niet door kunnen of zo? Ja, volgens mij wel. Ik weet dat niet dat ik zoveel... Ja, het bouwen misschien niet, maar het graven heeft wel veel zin. Want dan kan ze natuurlijk gewoon naar de andere kant graven. En zeker als engineer of zo, dan kan ze snel graven. Denk ik. Maar ik had gisteren wel vaker last van dat ik gewoon in één keer doe het ging. Ik weet niet of dat nog een bug is of zo, ik weet het niet. Op zich is het best, ik vind het best wel een grappig spel. Zeker voor €4, man, dat is €4 niet. Ik pak een andere klasse. Ik pak Commando. Toch geen anders als Snipe en Battlefield 3. Ja, hè? Ja, alles blokjes, hè? Wat ik ook even gedaan is. Ja, op zich de performance, ja, ik denk dat dat per PC verschillend is. Want ik heb ja, een slechte PC en het draait met 28 tot 34 fps. Ik ga wat ik zie. Nu zie ik de grote wereld, dan is het ja, 30 fps. Dus ik denk dat ze best een redelijke PC voor nodig heeft. Ook al zie je dat er heel simpel uit. Ja, hoe kan je nu niet do het zien? Zeg me dat eens. Er is een blauwe bovenop de dinosaurus staan. Ja? Ja, ik zie hem. Maar schiet er een raket bij. Oh! Ja, dat is best wel grappig. De kans met de raketten kan ook kunnen de omgeving een beetje kapot maken. Hè? Ja, want zal ze er dan ook zien natuurlijk. Fuck. Zeg me dat dus, hoe kan die nog niet do het zien? Of is er wel... Nee, dat is niet do het. Zeg me dat. Kan dat? Impossible.
Ja, neem eens. Ja. Wat vindt u ervan, hoor? Ja, dat is op zich wel grappig. Maar ik weet niet of ik dat vaak zo gaan doen. Ja, ik weet ook niet of ik dat de hele tijd hardcore zou spelen, zeg maar. Ik vind het snipen vind ik wel leuk. Het groene schieten, ja, is misschien niet de map ervoor, maar... Ja. En misschien ook niet de game type. Want deze eigenlijk, het eigenlijke doel is, ja dat, om die hills te capturen, zeg maar. Ja, En niet om kills te maken. Kills maken is eigenlijk maar een bizaak. Ik denk dat het snel gaat vervelen. misschien, ja. Hé, er staat er een in de bek van de draak. Van de dinosaurus, maar ik heb er niks gehoord. Oh, vet. Ja, als hij doet gewoon, dan die met die jetpacks, dan vliegt hij zo muur. Ik ga nog eens de draak beklimmen. Oh, ik heb een keugel hier. Bollocks. Bollocks. Haha. In de pocket. Ah, hier is ook een andere kerel. Volgens mij is dat de ultieme sniper spot of zo. Oh, ik val hem niet. Volgens mij ga ik nu doen het. Oh, nee, ik ga nog niet eens doen het. Merde. Goeie granaat. Let op. Oh, goeie niks meer. Ik ben doe het. Ja, eens even kijken waar we ervan vingen. Ja. Oké. Ik ben even Goed. disconnect. Ja, ik weet niet hoe vaak dat ik dat zal spelen, hè. Of dat, ja, misschien een beetje, wordt denk ik snel eindtuurnig. Ja, dat is meer spelken van tussendoor even te doen. Ja. Als niks te doen is, verveeld. Vervelend, inderdaad. Dat is echt wel grappig. Het zou wel tof zien als ze echt eerst een half uur of een kwartier of zo echt een basis moest bouwen en dan met zo tegen eenmers vechten of zo. Zo. Ja, misschien komen die game modes nog wel eens. Ja, dat zou je kennen. Dat is pas een nieuw spel en volgens mij wil het nog wel vaker ontwikkelen, of doorontwikkelen in elk geval. Dus in de gaten houden. Ja, oké. Ja, ik zou zeggen, volg ons op Facebook. Ik ga altijd zien als we andere dingen posten of nieuwe spelletjes posten, reviews en alles, zetten we er gewoon op. Zullen ook even de info van dit spel erbij zetten. Prima, zoals het kan worden. Gewoon via Steam, maar. Ja, Ik heb er allemaal beter staan. er al een beetje van. Aight. Oké. Dan zeg ik tot de volgende keer. Jo.